YouTube, what up? We bevinden ons momenteel midden in de puzzel thema week van de brouwerij Het Uiltje Puzzel. En aangezien mijn timeline om de drie bieren een videootje heeft, is dit een van de video's die het kanaal gaat passeren. Ik hoop dat het niet zomaar een bier is. De eerdere twee varianten van Het Uiltje was ik gemengd positief over. De Light, Darkness en Balance beviel mij alleraardigst. En vervolgens was er nog het kleine zusje. En volgens mij was die ook uit de Sequence series. En dat was ook een prima bier. Maar dit keer een Speyside versus Sherry mix qua vaten. Dus ik ben erg benieuwd hoe deze stout er voor mij onder vandaag gaat komen. De verwachtingen zijn in ieder geval hoog gespannen. Schuimkraagje is hoorbaar aanwezig, maar zal dus ook heel snel verdwijnen. En it's gone. Met een neus, dat mooie bourbon karakter, dat hangt hier direct al in de ruimte. Dus we duiken ook gelijk dieper de neus in en we gaan kijken wat het bier voor mij in petto heeft. Oh. De neus is nog vele malen intenser dan dat wat hier al walmde. Zeker een heel zwaar barrelkarakter. Zeker aanwezig. Je moet nog wat dieper duiken om die wat chocoladetinten, gebrande mouten naar boven te kunnen halen. De barrel ligt er in de geur echt wel dik bovenop. En dit bier nodig zeker uit om te gaan proeven. Dus without further ado gaan we dat dan ook gewoon doen. De Sequence series nummer 7. Ja, nummer 7. Een Imperial Stout op Speyside whisky water. Een blend van bourbon, Speyside en sherry. Die volgens mij niet nader gedefinieerd zijn. In ieder geval een Imperial Stout van 12,8%. Proost. Zolang je hem naar de mond laat rollen, heb je een beetje een zacht, rokerig karakter. Heel zacht, dat walmpje wat je door je mond voelt viben. Ik kom even niet op een betere manier om dat te duiden. Dat is heel fijn. Omdat je dan even in dit geval twee slokjes genomen hebt, dat er toch wel een licht plakkerig bier tegen je lippen aan zit. Zeker iets, een beetje een zoetje. Ik verwacht ook wel een beetje een viscositeit in het bier. Dat valt toch wel mee. Maar in ieder geval dat plakkerige karakter. Chocolade touch. Maar echt, het barrel corrector overheerst voor mij wel. En waar ik pak een beetje anderhalf jaar geleden zo'n bier, dan val ik aan het afzoosabelen als de barrel echt overheerst. Merk ik dat ik er nu meer en meer voor open begin te staan. En dit zelfs fijn zou willen noemen. Maar de afdronk is voor mij nog wel net wat te scherp. Echt een beetje dat scherpe karakter wat je uit het hout, een beetje misschien zelfs wel uit de whisky. In dit geval bourbon zou kunnen halen. Weet je, die zo'n vergelijkbaar scherpe alcohol burn in je slokdarm. Het is wel echt tussendoor dat je het bier goed kan herkennen. Want het begin is wat smoky, wat rokerig. Echt dat puddy karakter uit. Ja, die bourbon water in mijn beleving. En de afdronk heeft ook dat wat scherper van het bourbonvat. Of misschien zelfs wel van een nat bourbonvat. En dus
een beetje die bourbon invloeden. Want 12,8%, dat is al aan de maat. Maar als ik voel hoe die bij mij in mijn keel naar binnen glijdt, had ik hem zo richting de 15, 16% durven schatten. En daar dan tussenin heb je gewoon een mooi, wat plakkerig, chocola-achtig. Ja, ik zou willen zeggen licht gebrand, maar dat gebrand wordt echt volledig overklast door het peaty karakter wat een bier heeft. Maar wel gewoon een leuke stout die in het midden hangt. Wat dat betreft zou het mij verbazen als een bourbon liefhebber die ook geïnteresseerd is in bier, dit geen lekker tussenmaatje vindt, zeg maar. Dit zou er echt voor mij een zijn die ik aan zou willen raden van nee. Er zijn zat mensen die zeggen, ik lust geen bier. Ik geloof er heilig in dat er voor iedereen een bier is. Want er is zo'n diversiteit. En dit zou voor mij zo'n mooie instapper kunnen zijn. Van nee, jij drinkt whisky. Je hebt al eens een stout geproefd en dat vond je wel oké. Probeer deze jongen eens, want ik denk dat dat wel eens een goede match zou kunnen zijn. Maar daarbij moet ik wel zeggen, mijn whiskykennis is daarvoor te beperkt. Ik ga zeker nog even lekker van dit bier nippen. Ik ga er ook zeker nog even van genieten. Voor nu ga ik echt zeggen, Eito, bedankt voor het kijken. Hopelijk tot een volgende video. Proost.